Op 2 juli 1881 werd president James A. Garfield van de Verenigde Staten in de rug neergeschoten in zijn woonplaats Washington. President Garfield was het slachtoffer geworden van een teleurgestelde, emotioneel verwarde Charles Guiteau, die was geweigerd voor een baan als Europees consulent. Guiteau beschouwde zijn daad niet als moord, maar als de wil van God. Zanger Crockett Kelly Harrell, die een nummer over deze schokkende gebeurtenis schreef, kwam uit het zuiden van Virginia en werkte zijn hele leven in de textielmolens.